Ik wil graag wat knieënboer worden en verder ja, graag bezig worden, hè? Bezig met de handen wezen. Dus in heer ophalen, strie ophalen, strand voortbrengen en zeg je dat wat. Lijkt je wel een boerderij? Ja, ik vind het zelf hartstikke mooi. Sommigen zeggen wel, dat best net weer, maar ik vind het op mijn manier hartstikke mooi. En de vrouw die liet me maar mooi wat gebeuren, dan ben ik net in de huis te zitten. Maar vind je het dan net heel vervelend om in zo'n rijtjeshuis te wonen? Ja, maar ja, dan komen we op het geld uit, hè. Wij willen wel graag worden hoor, maar ja, dat geldt altijd, hè. Dat is net alleen eerder, dat is overal gelijk, maar ja. Altijd muziekje en muziekje en muziekje. En de vrouw die er blijft raar van, die zei van ophouden. Dat is best wel teleurgesteld. Maar op een gegeven moment, ja, even ziekje op internet en ja. Ik zei, nou ga ik het. Nou moest ophouden, zei ik. Ik zei, zo, we met een bad van. Maar ja, dan ben ik al van die man, die projectontwikkelaars en dit en dat. Dit wordt niks zijn, dit wordt niks. Maar ja, op een gegeven moment belde de vrouw op van Jim het bad, nou, helemaal in de wolken. Ja? Hier hebben we het Knieënweiland. Dit ben ik altijd een van mijn dromen, maar dat kon ik waarschijnlijk net weer meisje, maar dat heb ik net genoeg groen zitten. Maar. Hoeveel knieën heb je? 47 rennen, ja. Wat ben je nou met zo'n 40 knieën? Ah, dat is gewoon mooi. De wens is om je 100 van die knieën rennen te leiden. En dan moet de Christ af en toe even dit doen je. Ja, je bent er alle dagen mee bezig, maar ja, dat wil je graag. Zo'n mijn bijnhoeken hebben we het doen. Die vindt wel prima. Zit zo hard met zijn gekke knieën? Ja, dat doen wij later net. Nee. Dit is het paradijsje van de zon. Klein maar fijn. Doe je maar proper. Ah ja, hij er wordt tevreden mee, hè. Hij heeft weinig keus toen trouwens. Maar. Ja, dat scheelt. Maar de vensterbank die bloedt van mem. Dat is verder al een uitspraak. De vensterbank die bloedt van mem. Want hoor, dan komen er een fles bier en weet ik het al even wat in de vensterbank. Goeiedag. Goeiedag. En we hebben weer. Hier hebben we, ja, dus ben hele soort dit is de mooiste kamer, dit is de hobbykamer, zeggen ze wel, maar dit is mijn kamer. En dan zoek ik even de koolraamkes, zoek ik even naar de knie. En als ik dan niet zo ben, dan doe ik de dwarkens dicht. En dan heb ik mijn deel.